En dan heb ik het volgende nog. Het kostprijsboekhouding, die trouwens opgezet is door meneer Capras, die vroeger voor MC Kenzie werkte om deze berekening op te stellen voor BIPOS en nu als hoofd van de studiediensten van de PS werd. U dus waarschijnlijk niet onbekend. En als we even kijken naar het adviesbureau MC Kenzie, dan zien we de volgende namen verschijnen. Kurt Pirlo werkte voor MC Kenzie aan de georoutes van BIPOS en werd later gevraagd om directeur te worden bij BIPOS. Ook Johnny Thijs werkte voordien bij MC Kenzie. Verder hebben we dan nog Patrick Simon, Henry de Romrée, die schepperde tussen MC Kenzie en BIPOS. En Koen Alterman, financieel directeur, ad interim bij BIPOS, die op het heden nog steeds gebruik maakt van de kostprijsboekhouding van Capras MC Kenzie. En tijdens zijn tewerkstelling bij MC Kenzie ook effectief langs de andere kant werkte aan de krantenconcessie. En voor ik het vergeet, ook u, mevrouw Hanaar, heeft, als ik me niet vergis, 7 jaar gewerkt bij MC Kenzie. En we zien dus dat de berekening van de kostprijs van diensten aan de Belgische overheid opgesteld is door MC Kenzie. En met name het huidige hoofd van de studiedienst van de PS. En dat dat nu net eens de partij zijn die het krantencontract met man en macht weet te verdedigen. Dus mijn vraag is, in welke mate kunnen wij op heden nog vertrouwen dat dit hier niet gaat om een samenwerking tussen BIPOS en de PS en dat dit met behulp van het adviesbureau MC Kenzie?